Welkom bij Beleef Kerkrade TV. Aflevering nummer 4 hier vanuit de Hub. Gasten vandaag in het programma zijn John Gubbels. Hij is directeur van de Dans- en Muziekschool Kerkrade. De Stichting Popmuziek Parkstad komt u iets vertellen over onze tune. Dat zijn Henk Gering, Jo Jansen en Jeremiah Martens. En natuurlijk Theo Samson. Olaf Op de Kamp vertelt iets als bestuurslid van de IVN in Kerkrade. Mick Remmers en Teun Latour hebben een prachtig verhaal over de stichting Pleintje. Dat is een stichting die een app hebben ontwikkeld. En door die app gaat de jeugd dadelijk veel meer doen aan spelletjes en sport in Kerkrade. Verder, Ilse Verburg, zij is directeur van de bibliotheek hier in Kerkrade. En Bas Schoonderwoord en hij is directeur van de Parkstad Limburg Theaters. Welkom bij deze 4e aflevering van Beleef Kerkrade TV. U ziet het. Als ik zo om me heen kijk, wat een prachtig gebouw in Kerkrade. Heel centraal gelegen. Een gebouw waar een aantal disciplines samenkomen. Bibliotheek en een theater. Daar gaan we het in deze uitzending nog even over hebben. Want ik krijg natuurlijk ook een rondleiding. Een rondleiding van de directeur van de bibliotheek. Maar om te beginnen heb ik een andere directeur aan tafel. Van harte welkom. Bas Schoonderwoord. Dankjewel, fijn hier meer te zijn. Directeur van het Parkstad Limburg Theater. Heerlen en Kerkrade. Helemaal. Het moet voor jou toch ook een verademing zijn geweest dat dit een keer werd opgeknapt. Hè? We zijn daar zo vreselijk blij mee. Maar nog veel blijer zijn we met de reacties van het publiek. En de kunstenaars. Ik kan me de stukken nog in de krant herinneren dat Brigitte Kaandorp zei: ik ga nooit meer naar Kerkrade. Of dat Joep van Dijk vond dat het het best verstopte theater van Nederland was. En nu staan ze op de deuren te kloppen om te komen. Heerlijk. Moet goed doen. Heerlijk. Wat ook goed doet, volgens mij, is dat dit, het krantje met een glimp van het nieuwe seizoen, alle huishoudens in Zuid-Limburg. Ja. Ja. Bij 600.000. Dat heb je nou weer mooi voor elkaar gekregen. 600.000 mensen kunnen het gaan krijgen, ja. Ja. Met alles wat er gebeurt, een tijd lang. Wat gebeurt er allemaal? Ja, te veel om op te noemen. Kijk, we hebben de pech van corona gehad. Maar het geluk is nu dat we de beste voorstellingen van die periode hebben door kunnen schuiven naar het nieuwe seizoen. Ja. En die komen allemaal gekoppeld aan weer nieuwe producties. En dat is ongekend wat je dan ineens aan een explosie van kwaliteit en humor en schoonheid en dramatiek. Ik denk dat je op programmeurs niet overuren maken, of niet? Het is niet te geloven. Iedereen wil optreden. Ja. Jullie willen optredens hebben. Ja. Mensen willen komen. En ze hebben een jaar lang meer inspiratie opgedaan. Dat is fantastisch. Ik sprak verleden week nog met Pieter de Kramer. En dat is die man die elke kerst bij het Rotterdamse toneel een prachtige jeugdtheatervoorstelling maakte. Ja. Een kanje van een maker. Die komt hier een week met een voorstelling. Ga je zo vertellen welke? Ja. Ja, als die dit huis ziet, dan is die gelijk verloren. In Kerkrade? Ja, zeker. En dat doen we samen met de grootste theaters, want wij zijn lid van de Theateralliantie, hebben we zelf opgericht. En dan maken we ook met hem die voorstelling. Doordat je lid en die repetities lopen nu al. Doordat je lid bent van de Theateralliantie, krijg je ook echt alle grote voorstellingen. Bingo. En die kun je soms ook hier plaatsen. En dit is zo'n voorstelling die we hier naartoe konden praten. En dan staat hij er een week. Wie had zich kunnen bedenken, 5, 6 jaar geleden, dat je hier weekbespelingen kon gaan doen? Ja. Gewoon omdat het een hit is. Grote tv-campagnes erop. Dus dat helpt er allemaal aan. Heel Limburg moet hier naartoe komen, want het staat in heel Limburg niet meer. Sterker nog, de eerste beste plek waar het weer staat is of Apeldoorn of Chassé Breda. Ja. Bas, geef me eens eventjes een glimp. Een glimp? Het nieuwe aanbod. Ja, dat is natuurlijk een onmogelijke. Maar misschien is wel heel apart dat de burgemeester een keer komt. Rob Mennens, die gaat met Rob Mennen. Rob Mennen, die gaat met Petra Das aan de rug. Rob Mennen is programmamaker, ook op L1 televisie. Precies. Die nodigt altijd mensen uit. Precies. En dan gaat hij mee aan de piano en dan gaat hij... Juist.
dat gaan we doen. En dat gaan daar jullie zijn we met blij Petra mee. Dassen doen? Ja, dat gaan we. Ja, Ik heb Petra Dassen eens een keer bij mij in het programma gehad, Lex ontmoet. En daar weet ik van dat ze viool speelt. Ja. Zou dat gebeuren? Ik ga het niet verklappen. Ik ga er niks van zeggen. Maar Ali B komt ook. Karin Bloemen komt. Kerkrade. Hier alleen. Ik praat vandaag alleen maar over Kerkrade. Vetja Huet, beroemd van heel veel mooie films, prachtige tv-series. Speelt 8 jaar geen toneel meer. Komt nu bij toneelgroep Maastricht. Hier de vrijdag van Hugo Claus spelen. Een prachtig familiedrama natuurlijk. Ook dat doen we hier. En dat kan weer. Ja, ik ken Vetja. Als zo'n ventje werkt hij bij mij in de kantine van theater Agnithof in Tiel. Ja, daar ben je begonnen? Nee, ik ben ooit in Gouda begonnen. Oh man, ik ben al bijna net zo oud als Jookje. Man, hou op. Nee, maar hier werd ik altijd langs. Dat is leuk. Maar weet je wie ook komt? Dat vind ik weer zo leuk. We hebben zo'n hele serie zondagochtend klassiek concerten. Hier in dit theater. En dat zijn eigenlijk concerten waar je met opa en oma en kind en kleinkind naartoe kan. En een van de mensen die hier komt is Dominique Selders. Dat is die contrabassist, die eerste contrabassist van het Concertgebouworkest. En die is eigenlijk een Engelsman, of niet? Ja. En die gaat een soort, en ze noemen het ook, stand-up bass noemen. Dus een soort stand-up comedy op de contrabas. Ja, daar word ik warm van. Dat vind ik leuk. Ik hoor die man wel eens op tv. Het is natuurlijk een briljante cellist. Vakman. Is een vakman van de eerste orde. Gaat ook geen enkele concessie doen. Maar gaat ook met humor en de contrabas op de zondagmorgen hier met die opa's en oma's en die papa's en mama's en die kleinkinderen. En dan komen ze uit heel Limburg. Ik weet uit eigen ervaring dat jullie ook veel aan Limburgstalige dingen doen. Ja. We hebben, ik denk dat wij 20, 30 en dan met de 2 theaters samen, minstens 20, 30, noem het maar even dialectvoorstellingen hebben, linksom of rechtsom. Ja, dat hebben we echt ontwikkeld door de jaren heen. Zijn die appeltaartconcerten. Die appeltaartconcerten, maar ook Madame Cour of het volkstoneel. Kerkrad volkstoneel. En ja, zoveel meer. Dat is ontzettend leuk dat we daar door de jaren heen toch ook echt de volkstaal van dit gebied spreken. En sterker, de taal van Kerkrade, dus ook op de bühne terugzien. Met Clara Zolberg natuurlijk ook een beetje zo. Dat blijft heerlijk. Dat is echt, het is niet mijn moerstaal, maar het is langzamerhand ook. Maar de geus het wel een keer verstaan, jong. Ik versta, dat verstaan, dat is geen probleem. Ik ga het niet spreken, maar hoewel als ik bij de familie thuis kom, dan zeggen ze altijd dat ik toch van Limburg kom. Dus ergens heb ik het toch blijkbaar. Bas, 7 minuten is erg kort, hè? Oh, is het alweer om? Nee, toch? Heb ik wat vergeten? Zullen we eens zeggen dat we nog een Shakespeare gaan doen voor kinderen? 5 uur lang, met eten erbij. Trojan Wars. Nee. Gauw erbij zijn, want het is al bijna uitverkocht. Kan je die voorstellen, hè? Nee. Heerlijk. Geweldig, hè? Ja, als je nou met zoveel passie bezig blijft, dan wens ik je nou de komende 20 jaar heel veel succes als directeur van... Als je er maar bij blijft. van het Parkstad Limburg. Collega, groetjes. Dag. Bas Schoonderwoord, onze eerste gast in Beleef Kerkrade TV. We zagen net een promo van de activiteiten van de Oranje Vereniging. De muziekschool werkt hiermee ook samen en is in veel projecten in de stad actief. We hebben aan tafel in deze aflevering van Beleef Kerkrade TV de heer John Gubbels, de directeur van het SMK. En hij gaat er alles over vertellen. Goeiedag, meneer Gubbels. Goeiedag. Waar bent u zo al mee bezig met de muziekschool?
Ja, met heel veel dingen. Ik denk dat heel veel mensen zich dat niet realiseren. Maar een traditionele muziekschool waar je dan muziek- en danslessen kreeg, ja, die is inmiddels uitgegroeid tot een instituut die zich ook vooral naast dat men zich kan ontwikkelen op muzikaal of dansgebied, ook steeds meer richt op maatschappelijke zaken. Ja. En onder andere de samenwerking met de Oranje Vereniging is een van die dingen waarvan je als SMK ja, eigenlijk ook wel een beetje maatschappelijke... SMK is een afkorting van Stichting Muziekschool Kerkrade. Ja, klopt. SMK, Stichting Muziekschool Kerkrade. Ja. Maar er is een soort maatschappelijke opdracht om ook daar iets te bewerkstelligen, zeg maar. En zo werken we met heel veel partners samen. Jullie hebben echt wel wat projecten. Jullie hebben projecten tegen eenzaamheid. Ja. Ja. Jullie zullen natuurlijk nog wel veel meer doen met jongeren. Ja. Ook in samenwerking met VI. Ja. Leven in Beweging. Ja, dat is sinds kort hebben we een samenwerkingsverband met de VASOM en de bibliotheek. En we willen eigenlijk in een wijk in Kerkrade starten met jongeren om die uit hun zeg maar, isolement te halen. Om te kijken of we daar een culturele activiteit kunnen doen die we dan in die wijk starten en van daaruit weer op een andere wijk voort kunnen gaan zetten. Ja, want dat traditionele zijn van een muziekschool, dat zei je net al, dat is echt niet meer. Hè? Zo van ik ga een half uurtje op een trompet spelen of klarinetles, gitaarles. Nee, dat is nog wel. Ja. Maar ik vind, dat is de basis. Dat is de basis, maar ik vind dat we veel meer moeten doen. Wat ik zeg, we hebben een maatschappelijke opdracht. En wij kunnen ook veel meer. Wij kunnen dingen doen voor ouderen, we kunnen dingen doen voor jongeren. Maar dat werd in het verleden nooit gedaan. En daar werd ook nooit aan gedacht, omdat ja, muziek en dans, dat leer je en dat was het dan. Maar je kunt muziek en dans ook inzetten als middel. Zeg maar niet als doel, maar als middel om iemand uit zijn isolement te halen, sociale isolement te halen of anderszins. Dus naast dat iemand goed leert dansen, zou je ook met dans en beweging iets voor ouderen kunnen doen. Een onderdeel van jullie is natuurlijk ook de dans. Hè? Ja, zeker. We zijn een muziek- en dansschool. Dat wordt ook vaak vergeten. In de volksmond is het de muziekschool Kerkrade, maar wij zijn echt een muziek- en dansschool. Dus we hebben ook heel veel dansgroepen, heel veel voor ouderen ook. Dus voor jong en oud zijn we. Moet ik dat onthouden? Dat mag je zeker onthouden. Je kunt een proefles komen doen een keer. Ja. Merk je nou dat Kerkrade, wereldmuziekstad, wereldmuziekstad heeft toch eigenlijk wel te maken met blaasinstrumenten. Merk je dat in Kerkrade? Op de muziekschool, die lessen? Jawel, je merkt het wel. Al moet ik zeggen, ik zit nu 5 jaar in Kerkrade, dat ik meer had verwacht, zeg maar. Ja? Maar dat is een verwachtingspatroon. Ik heb in het verleden zelf op het WMC gespeeld en dat was gigantisch allemaal. Het is allemaal in de jaren ook wat minder geworden. Maar dat is ook logisch, niet alleen hier in Kerkrade, dat is over heel Limburg, over heel Nederland. Maar ik denk dat als je ziet wat hier is, je hebt hier een WMC, je hebt hier een Orlando, je hebt er een Cantarode. En je hebt Blow binnenkort. Blow binnenkort. Fantastisch. Dus als je die dingen bij elkaar zet, daar zit hier heel veel op een vierkante meter. Hè? Ja. Dat heb je in de Randstad nog niet zoiets. Nee. Dus ik denk, als we er met z'n allen gebruik van gaan maken, kun je iets gigantisch doen. Daar ben ik van overtuigd. Als iemand die niet uit Kerkrade komt, hoe was het om op zo'n WMC te spelen? Hoe ervaar je dat? Nou, was dat eigenlijk de aanleiding om te solliciteren? Nee, helemaal niet. Nee, ik was maar zo'n manneke van een jaar of, weet ik veel, 12, 13 denk ik. En dan speel je met zo'n gezelschap op het WMC en dan worden die ook nog wereldkampioenen. Ja, dat is natuurlijk... En een aantal jaren daarna heb ik ook wel eens... Nou wil ik ook weten welke... Dat was toen de tijd, de fanfare van Amerika, Horst Amerika. Oh, ja. En daar werd ik als beginnende slagwerker bij gevraagd. Ja. Dus dat is wel... En als je dan hier weer terugkomt en je ziet weer die rode hal, denk ik, ja, dat blijft toch wel een beetje bij je hangen, dat WMC. Ja, vind ik wel. Ja, dus het is ook nog goed voor het toerisme in Kerkrade. Ja, zeker. Wat zijn de komende activiteiten? Nou, waar wij, ik denk wel wat belangrijk is, wat wij nu doen, is dat we samen met Stichting Movare, dus de koepelorganisatie van alle scholen, bezig zijn om een programma uit te zetten waar alle scholen van Kerkrade aan deelnemen. Dat is inmiddels rond. We gaan in september ook starten met alle scholen. Dat doen we overigens ook in Brunsum en in Landgraaf. Het zijn 31 scholen die wekelijks muziekles krijgen van een vakdocent. Van de SMK. Ja. Dus elke week krijgt elke klas muziekles. 31 scholen. De gemeente financiert dat mee, de scholen financieren dat mee en we hebben daar fondsen voor aangeschreven. Dat gaan we 4 tot 8 jaar nu doen. De gemeente heeft ook aangegeven, we gaan dit 4 jaar ondersteunen met de intentie om dat nog eens 4 jaar te doen.
Wat daar belangrijk aan is dat we niet alleen zeg maar, binnenschools die muzieklessen gaan doen, zodat alle kinderen, iedereen, of je nou veel of weinig verdient, kan kennis maken met muziek. Oké. Maar wat we daarna doen is naschoolsactiviteiten, zodat kinderen ook daadwerkelijk eens kunnen uitproberen. Wat is het om in een popbandje te spelen? Een harmonie te gaan vervaren. Wat is het om in een blazersklas te spelen? Wat is het om in een DJ-bandje of in een popbandje te spelen? En dat bieden we ook gratis aan, dus in 10 weken. En daarna willen we met diverse partners, de muziekgezelschappen, we werken met de Philharmonie Zuid-Nederland samen, te kijken van hoe kunnen we die kinderen die er nou interesse hebben, talent hebben, toch door kunnen laten gaan in een groep, zodat de vereniging bijvoorbeeld die samen zo'n groep adopteren en overnemen. Aan de basis beginnen te werken. Ja. Om muzikanten te... Ja, want het is heel lang is het weggesaneerd op de school. Ja. En je merkt wat wij daar ook, de intentie is, we noemen het programma ook meer harmonie in de samenleving. Ja. Harmonie verwijst daar niet naar een fanfare of een harmonie, maar meer leefbaarheid, zeg maar. Ik ben ervan overtuigd, als kinderen bezig zijn met muziek of dans of whatever, dat aan de ene kant een investering is, maar aan de andere kant ook iets oplevert voor de gezin, voor de school, voor de wijk, voor de stad. En voor onszelf. En voor onszelf. En daar geloof ik ook echt in. Dus, maar dan moet je wel aan de basis beginnen. Dus dat proberen we met meer harmonie in de samenleving te doen. Als er nog kinderen zijn die er iets meer over willen weten. Jullie hebben een open dag? Wij hebben 19 september hebben we een open dag. Van 2 tot Wat moet ik me daarbij voorstellen? Kunnen ze dan door het gebouw? Ja, kunnen gewoon door het gebouw. We hebben wel vaste zitplaatsen. En er zijn ook leraren, docenten die er zitten? Ja, en als ze vragen hebben... als iemand iets wil weten over zang, gitaar of dans... Er zijn docenten aanwezig. We hebben wel vaste zitplekken, want dat moet nu met de coronamaatregelen natuurlijk. Maar dat is zeker te doen. Ja. John, bedankt. Ik wens je heel veel succes. Ja, op 19 september bij de open dag van het SMK, Stichting Muziekschool. Maar jullie hebben ook dans. Wij hebben ook dans. Niet vergeten. En dan gaan we nu over naar dat wat ook heel belangrijk voor Kerkrade is. Het Martin Buber. Een nieuwe school in Kerkrade. Het Martin Buber. We hebben jouw steun nodig om de plannen voor het Martin Buber te realiseren. Kijk op www.beleefwatjeleert.nl voor het afgeven van de ouderverklaring. Zo, we zagen net dat je je nog steeds kunt aanmelden voor het Martin Buber. De nieuwe school die hopelijk komt hier in Kerkrade. Vergeet het niet. Meld u aan. Het Martin Buber. En op het Martin Buber, op die nieuwe school, daar leer je zoveel mogelijk ter plekke. Door bijvoorbeeld de natuur te gaan ontdekken. Iemand die zich daar heel zo sterk voor gemaakt heeft, is Olaf op den Kamp. Hij is van het IVN. En jullie gaan, ik krijg goed voor Kalle Plat bij jou. Ja, hier. Ik krijg goed binnenkort een World Clean-up Day in de Anstelvallei houden. Ja. Wat is dat? Ja, we maken verkeerd gewoon met schönste op de wereld. Wa? Dat dus, is het. De World Clean-up Day, wa? Dat is het. Op het plat. Dus wat is, we hadden natuurlijk overal hand voor heel veel afval, helaas. Ik zou eigenlijk liever niet hij zitten om dit te komen te vertellen. Maar met de overstroming van juli is overal heel veel afval de rivieren afgespeeld. Wandelaars die zagen de dreksbekken zijn vol en verwerpen er maar wel meer en weet ik wat. Er ligt overal heel veel rommel. En de rommel, dat willen we eigenlijk niet in de natuur. Dat huurt in de natuur. En er zijn heel veel die het goed bedoelen, die het met naar heen nemen. Ja, voor die het niet kunt, dat gunt vuur door. Vuur gunt het opruimen. Wie is op dat idee gekomen? Nou, door de wandelaars? Nou ja, zelf, hè, we wandelen natuurlijk heel druk. We hangen nestkerstjes op als IVN in de Anstelvallei. IVN. Vertel me eerst even een slot IVN. IVN, ja, het is een natuurorganisatie en wat ons doelgebiedje is het publiek de natuur gaat korter bijbrengen. En dat doen we door wandelingen, excursies, lezingen. Hè, en we gaan met de lui de natuur in, vertellen hun wie waardevol de natuur is. In de hoop dat de lui er ook gaat met doen, dat ze beschermen en dat ze het weergeven. Dus we zijn een beetje de ambassadeurs van de natuur in Kerkrade. Je legt van alles op de tafel. Ja, dat is ons jaarprogramma. Dus, is dat het jaarprogramma? Ja. 2021? Ja. Je kent er lid van werden, zie je niet? Je kent lid werden, je kent ook gewoon met gewandelen. Een tv met hoes. Ja.
En ja, ze proberen voor Giedermond 1 of meerdere activiteiten Want te ze doen. zelfs 6 wandelingen. Een lezing over de Heiligdomvaart is geweest. Wat staat nu nog op het programma? Nou ja, voorhand bijvoorbeeld met de Monumentendagen zijn veel actief. De hand van wandelingen bij Rolduc, bij de Baalsbruggermolen. Voorhand een lezing hij in de Hub over het land van Rode. Voorhand wandelingen in Bels, op het Tuts. Dus voorhand nog een heel programma dit jaar. Voorhand voor kinderen, voor nog fossiele stukken. Dus ja, het is voor jong en oud en alles ertussenin. En het had met natuur te doen. Olaf, dus, ja. bent u vrijwilliger? Ik ben vrijwilliger. Hè. We zijn allemaal vrijwilligers, dus van de bestuur van een aantal vrijwilligers. En ja, we zijn allemaal begaan met de natuur. En ja, dat willen we graag aan anderen overbrengen. Dus daarom zit ik ook bij. Zijn er nog lui die zich kunnen aanmelden? Immer. Dus we hadden immer behoefte aan gidsen. Dus die lui die het leuk Gidsen, vinden. wat moet ik me toch weer voorstellen? De lui die een route weten in het Limburgse of Ofterboes en met de lui door willen gaan wandelen. Lui die met kinderen het velden willen gaan en de kinderen de plantjes en de beestjes en de vogels laten zien. Ook lui die misschien zeggen van we hadden chique foto's gemaakt, voor willen dan zijn oven komen laten kijken, dat mogen ook. Oh, ja? En, ja. Of lui die zeggen we kunnen nestkastjes timmeren. Want nu nestkast voor de torenvalk opgehangen in de Amstelvallei. Binnen 2 weken zouden een paartje torenvalken die zouden erop, nou ja. En een paar weken dan worden kugentjes. Dus nou ja, goed. Dus verdund eigenlijk van alles. Padden overzetten in het voorjaar die anders plat onder de auto komen. Maar wat nu belangrijk is toch nog even terugkomen op de World Clean-up Day. Ja. Amstelvallei. Ja. Wanneer is het? 18 september. Want dat is eigenlijk een zaterdag. Dat is een zaterdag, ja. En dat is eigenlijk, langs de Maas gebeurt er van alles, internationaal gebeurt er van alles. En voorhand gezegd, vuur pakken nu, dus zo'n Amstelvallei, middenkerig gewoon. Wie laat begint het? We beginnen om 9:30. 's morgens? Ja, bij het kasteel in de buurt. Er is een informatiestand, daar kunnen jullie heen komen. Ze kennen ook al... Kasteel, daar zijn er veel. Kasteel Erestein, kom, Oh, okay. ik erg gewoon, zoveel land voor dan niet. Dus, ja. Ja. Is Rolduc geen kasteel? Oh nee, dat is Rolduc. Ja, op die, hoor. Dus, ja, Erestein. Kasteel Erestein. Kasteel Erestein. Jullie kunnen zich wel het beste even aanmelden bij het IVN. Wie kennen ze dat doen? Dat kunnen ze via Beleef Kerkrade. Op de site staat wie ze kunnen aanmelden. Of ivnkerkrade@gmail.com. Dat gaat ook. Dus. Maar het allerbelangrijkste voor ons, want het is Beleef Kerkrade TV, is aanmelden bij Beleef Kerkrade. Ja, en van allerlei verenigingen die kunt meedoen. De Hengelsportfederatie gaat meedoen. De Atletiekvereniging van Landgraaf. Alpla, dat is een plasticverwerker uit Hoensbroek. En we hopen dat ook heel veel kinderen Dus met hun ouders hier komen. Want het is vooral belangrijk wat hij boven gebeurt. Dat opruimen is leuk. Maar we moeten eigenlijk proberen te voorkomen dat ze er nog wel gaan doorgewerpen. Dus in die zin, pap de hand van dan gaan ze samen zich rond zitten over aan de rommel van anderen zullen opruimen. Ja. Dat moest ze niet willen. Daarom zei ik, waarom zit ik eigenlijk hij? Het zou niet nodig moeten zien. Zaterdag, 18 september. 18 september. Maak de Amstelvallei weer zuiver. Precies, dat gaat voor IVN. Ja. Dankjewel Olaf. Graag gedaan. En veel succes. Ja, dankjewel. En nu is het weer tijd voor de volgende evenementen en activiteiten in de maand september hier in Kerkrade. Er is een koopzondag, 5 september, van 1 tot 5. De open dag van de Vrije Academie op zondag 12 september van 1 tot half 4. De World Clean-up Day in de Amstelvallei op zaterdag 18 september 2021 van half 10 tot 2 uur. Aanmelden via Beleef Kerkrade TV en samenkomen in Kasteel Erestein. En de Viva la Vida Run op zondag 26 september van 12 tot 4 uur. In dit programma wordt voor het eerst gebruik gemaakt van een nieuwe tune. Een nieuwe tune die speciaal gemaakt is voor Beleef Kerkrade TV. Een nieuwe tune gemaakt door de heren van Stichting Popmuziek Parkstad. Jo Jansen, Jeremiah Martens, Henk Gering en Theo zit er zo even bij, want die gaat dadelijk een ander verhaaltje vertellen. Genau. Jullie drie, hoe is het ontstaan? Nou, het idee kwam op een gegeven moment van we moeten eigenlijk meer kleur aan het programma brengen. Weet je, van het gebiedje. Of weer te weinig kleur? Van het gebiedje in Blaas, weet je. Ja. En we hebben het daar even over gehad. Onder ons strijd.
Ja, dan had er Joey daar van, ik ga maar eens even je bedenken. Ja, aan de hand Ja. van een mash. Hoe bist de componist, joh? Ja, het is een mashup. Ja. Een beetje van Maggie en een beetje van onszelf. Dus Ja. er zit een intro even allemaal erneer. Ja, dat ken ik toevallig, dat bandje. En er zit een popklassieker, zit er Orre. Ja, ja. En dan in de solo, daar kan ik eigenlijk iedereen vervolgen van, herkent u deze? Dus kan ze Nou. misschien bellen? Ja. En de Ja. solo, de gitaar. Ja, nee, Is dat een bekende gitarist dan? nee, een bekende solo. Oh, Ja. Oh, nou. Ja, oh ja, ik Echt heb hoor. ja. Ik ken het niet herkennen. Nee, joh, maar dat net- kunt nog. Dus Oh, nog, dat dat kunt werd nog. nog zo vaak Oké. Wij gegeven. speelt het, wij speelt drum. Jeremiah. Yes. En Jo, wat speelt ze bas? Ja. En Henk zingt. Nee, Henk speelt die beroemde gitaarsolo. Henk echt? Ja, wie nou? Kent ze dat zo goed? Ja, nee, ja, mensen dat je het vindt, dan vind ik het wel... Mannen, wat zit allemaal op het programma voor Stichting Popmuziek Parkstad? Nou, we zijn nu eigenlijk bezig met even te kijken dat alles wel een beetje normaal kunt. Weet je. Dan kan ze het organiseren. Op het podium, weet je, wat ze zien. Ja, ik ben toevallig bij je geweest. Fantastisch gebouw, fantastisch podium. Ja. Er moet eigenlijk veel meer gebeuren, vind ik. Ja, we moeten nog even rustig aan doen. Hoor. Ja. Dus maar is nog niks. Dus we wachten we nog even. Oké. Hier naast mij, Theo Samson. Medewerker en discjockey bij RTV Parkstad. En nu in een andere functie. Want de Hubs gaat te vertellen, hè? Ja, ik heb ons vaker gehad te vertellen. Dus, Ja, dat weet ik. Dus zal even noemen, even kort houden. Ja, Hub Live, dat is hier voor verzend in de Hub. precies. Voor willen dat Hub gaat mee op de kaart zetten. En dat is dus de concertruimte bij de ingang. Ja. Nou, gemeente Kerkrade, Parkstad Limburg Theater, Stichting Muziekcollectief, Muziekschool Kerkrade. Ja. En natuurlijk via Stichting Popmuziek Parkstad. Hebben eigenlijk ons samengevoegd om dat met elkaar te zetten. 3 Ja. eventjes hebben we al gepland. Ja, wanneer? Het eerste event is bekende datum 9/11, maar 11 september. Ja. Dan beginnen we met Blue Minded in de Oh, Hub. ja. Dan 2 oktober. Jurgen Koenen is dat, hè, dacht ik. Ja, dat is bij Jurgen Koenen en Björn Ja. Koenen. Hè. 2 oktober hebben we Riptide. Allemaal leuke covers, alternatieve covers. Ja. En heel bekend in de regio, op 6 november, de heren van A Minor Problem. Eigenlijk een bandje wat ook in repetitieruimtes begonnen is bij, en nog steeds is bij Stichting Popmuziek Parkstad. Hoe kunnen de mensen dat in de gaten houden? Website? Heel makkelijk via plt.nl. Daar is het makkelijkste terug te vinden, daar zijn de events aan PLT, gemaakt. Parkstad Limburg Theaters. Ja. En daar zijn de kaartjes ook te bestellen voor maar €2,50. Oh, dat is voor niks. Ja, Theo, bedankt. graag gedaan. Ik zie je nog wel bij de radio, hè. Ik denk nog wel. Dit is een folder die binnenkort te krijgen is en te vinden is in iedere school in Kerkrade. En op deze folder staat geweldige informatie over dat wat helemaal nieuw is. Een app. Een app om te spelen in de gemeente Kerkrade. Een app die ontwikkeld is door de heren Remmers en Latour, gewoon Mick en Teun. Een app. Leg mij even uit, 105 jaar, wat een app is. Nou, een app is een stukje technologie op de telefoons op de dag van vandaag. Dus eigenlijk een vorm dat je kan aanklikken en dan kan je natuurlijk allemaal informatieve dingetjes op vinden onder andere. Maar in ons geval echt een nieuwe manier van buitenspelen. Dus door middel van de telefoon, die altijd vaak wordt ingezet om mee te bellen, te sms'en, maar ook veel spelletjes mee te spelen. En dan gaan we natuurlijk wel vooral praten over dus de kinderen die Ja, de kinderen die zitten tegenwoordig vastgeplakt aan die telefoon en vastgeplakt voor de buis. Precies. En jullie hebben zoiets, jullie hadden zoiets van, laten we daar wat aan gaan doen. Hebben, ja, zeker. Ouders hebben natuurlijk vaak het probleem dat kinderen daar te veel aan vastzitten geklampt. En wij dachten eigenlijk met z'n tweeën van, laten we de vijand, in het geval de tablet of de telefoon, maar ook de PlayStations, de consoles,
nu echt gaan gebruiken als vriend en die gaan inzetten om de kinderen daarmee een extra stimulans Jullie te hebben geven. voor die app een geweldige naam gevonden. Ja. Pleintje. Ja. Dat doet mij meteen denken aan Cruijff en voetballen op straat en zo. Was dat ook de bedoeling? Ja, het begint natuurlijk overal. Hoe is het er begonnen dan? Ja, het is begonnen eigenlijk nu inmiddels 3 jaar geleden ben ik samen met Mick hebben wij elkaar ontmoet op school. En toen hebben we samen een onderdeel, de minor ondernemerschap gedaan, waar je dus zelf mag gaan kiezen een half jaar om een eigen bedrijf op te gaan zetten. Ja. En toen kwamen we eigenlijk met z'n tweeën nadat we samen een wandeling maakten in Haarlem, waar ik ben opgegroeid bij mijn oude basisschoolplein. Na een 12 uur moment op een woensdag als de kinderen vrij zijn op een prachtige zonnige dag. En toen kwamen we eigenlijk bij de realiteit dat de kinderen gewoon niet aan het spelen waren. Dus het speelplein was op dat moment gewoon En jullie leeg te zelfs, noemen. jullie jong, hoe oud zijn jullie? 6, 27 denk ik. Ja. En jullie hebben wel nog gespeeld op het pleintje. Heel graag zelfs, ja. Met veel plezier en mooie herinneringen hebben we daar altijd leuke tijden beleefd. En we zagen dus dat totaal is een beetje weggestopt, is weggegroeid. En toen kwam in jullie brein zoiets, wij moeten die kinderen aan het spelen krijgen. En hoe werkt dan zo'n app? Ja, die app is dus echt volledig ingericht zeg maar, op de trends van de dag van vandaag in het gamen. Dus kinderen die kunnen bijvoorbeeld door een spelletje te spelen zichzelf steeds meer evalueren en verbeteren in een soort persona. Nou, dat noemen wij een avatar. En die avatar die bindt de hele tijd zeg maar, aan hun vast wat ze aan het doen zijn. Dus als ze lekker aan het bewegen. Avatar, dat is een nep figuurtje. Ja. Eigenlijk een soort oude, misschien kent u de Pokémon nog wel van vroeger. Ja, dat is ook een soort avatar, kan je dat zien. En die groeit de hele tijd met zich mee als de kinderen natuurlijk gewoon de spelletjes spelen die wij aanbieden. Ja. En zo kunnen ze elkaar heel makkelijk uitnodigen op een goede locatie bij hun in de buurt. Daar hebben we een heel mooi overzicht van gemaakt voor alle speelplekken in Kerkrade. En dan kunnen ze daar elkaar heel makkelijk een plek toewijzen waar ze denken van oké, we gaan hier een nieuw spelletje spelen. En dan spelletjes zoals vroeger en wij natuurlijk veel hebben gespeeld, zoals Verstoppertje en andere oud-traditionele Hollandse spellen. Die willen wij een echte ninja in het Verstoppertje. Precies, en het ninja worden in Verstoppertje 2.0. Oh, jullie hebben ook trouwens nog een hele mooie actie. Ja. Als je ninja meespeelt in Verstoppertje, dan kun je op 6 oktober met de Pleintje-app spelen tegen enkele sterspelers van Rode JC. Jullie hebben het goed geregeld. Ja, samen met de voetbalclub, met de gemeente en met de organisatie VI hebben we nu een heel mooi traject gaan we beginnen om de kinderen in Kerkrade echt tot elkaar te laten komen, een community te bouwen en hele leuke events en activiteiten met hun te gaan inplannen om Pleintje natuurlijk aan hun te presenteren, maar ook het nieuwe buitenspelen van de toekomst natuurlijk aan iedereen te kunnen laten zien. Over toekomst gesproken, wat is de toekomst van Pleintje? Het idee met Pleintje is om iedere 2 à 3 maanden toch nieuwe spellen eraan toe te voegen. Dus het volgende spel zal Change the Game zijn. En eigenlijk zegt de naam het al een beetje. Change the Game is gefocust op tijdens het spel de spelregels aanpassen. En dat is ook een van de events die we samen met Rode JC gaan doen, ergens eind oktober. Eigenlijk willen we vragen aan de kinderen om daar de website heel goed voor in de gaten te houden. Want dan komt er een heel groot event samen met Rode JC bij en in het Parkstad Limburg stadion, waar we met de Roda-spelers Change the Game gaan spelen. Dat kun je zo voor je zien, dat we dan voetballen en dat er dan tijdens het spel een melding komt op de telefoon die aangeeft: Jantje en Pietje moeten van team wisselen. Ja. Of we gaan over van een voetbal op een tennisbal, maar het blijft wel voetballen. Nou, dat is de volgende spel waarmee we komen. En zo willen we iedere 2 à 3 maanden toch een nieuw spel gaan toevoegen aan het platform. Wat is overigens de website? www.pleintje.app. We zullen ervoor zorgen dat het dadelijk nog even in beeld komt. Dankjewel. Mannen, en dan 6 oktober. Heb je de namen al van de voetballers? De spelers die op 6 oktober aanwezig zijn, die weten we op dit moment nog niet. Ik verwacht dat we daar komen. Het is in het Parkstad Limburg Stadion. Nee, 6 oktober niet. Dat is eind oktober is in en bij het Parkstad Limburg Stadion. 6 oktober is door heel Kerkrade. Het gaan door we op verschillende speelplekken in Kerkrade gaan we Verstoppertje 2.0 spelen. Dus ieder kind moet nu de website www.pleintje.app in de gaten gaan houden. Want daar kun je je straks inschrijven voor beide events. En daar kun je wat doen aan je gezondheid, zullen we het zo maar even Eigenlijk zeggen. wel, want dat is het doel. De kinderen op vernieuwende wijze weer lekker laten buitenspelen. Mick, Teun, bedankt. Heel graag gedaan. Heel veel U succes. bedankt. Dank u wel. En misschien zien we jullie nog wel eens. Lijkt ons leuk. Zijn we in koor. Dankjewel. Dit ging over de app Pleintje. Niet om te vergeten.
pleintje. Ik vind het een geweldige naam en iedereen moet natuurlijk eraan mee gaan doen als je jong bent. VI, dat is het project Leven in Beweging en ook deze app is daar een onderdeel van. Want VI heeft 3 doelgroepen, namelijk gezonde jeugd, vitale wijken en vitaal ouder worden. We hebben natuurlijk in dit programma Beleef Kerkrade TV ook een muzikale gast. We gaan luisteren naar Floor Bosman. Ik vind het prachtig. Dankjewel. Dankjewel. Wat heb je nou gezongen? Nella Fantasia van Sarah Brightman. Had je dat ook gezongen bij We Want More, wat je gewonnen hebt? Ja, niet gewonnen. Nee, ik ben in de halve finale, tot de halve finale gekomen. Voor mij had je gewonnen. Floor, fantastisch. Dank. Wat ga je doen in de toekomst? Want ik heb ergens een keer iets gelezen dat je eigenlijk, is het wat dat je de zangcarrière niet stoppen, maar dat je wilde gaan werken in de verpleging. Nou, absoluut niet stoppen inderdaad. Nee, ik doe de opleiding HBO verpleegkunde. En dan word ik gewoon de zingende verpleegkunde. Maar ik wil ook blijven zingen, absoluut, ja. Ja, dit talent mag toch niet verloren gaan? Nee, ik blijf altijd zingen. Oh, je doet het echt fantastisch. Ben je er als kind al mee begonnen? Ja, met kind ben ik als musical op de musicalschool begonnen. Waar? Ja. Bij Move heette dat toen. Ja? Ja.
En toen ontdekte je, of zit het ook een beetje in de familie, die stem zingen? Ja, mijn moeder heeft vroeger al gezongen en mijn vader die zat in een band. Ja? Dus dat vond ik altijd superleuk om naar te luisteren. Wat voor soort muziek maakte hij dan? Nou, oude muziek en ik luister ook alleen maar oude muziek. Wat bedoel je met oude muziek, rock'n'roll of zo? Ja, 60, 70 jaar. Ja. Wat ga je nou doen in de toekomst? Ja, zingen en in het ziekenhuis werken. Ja? Ja. Ik wens je heel veel succes met je werk, maar vooral met... Ja, ik kan me niet voorstellen dat het een hobby blijft. Je zingt zo mooi. Op een gegeven ogenblik zal wel iets anders op je pad komen. Ja. Zal 1 deur wel dicht gaan en dan zullen er wel 10 andere open gaan. We zullen zien. In het programma Beleef Kerkrade TV. Een fantastisch optreden hier in de hub van Floor Bosman. Dankjewel, Floor. Mijn naam is David Jelonka. 14 jaar geleden ben ik samen met mijn ouders naar Nederland gekomen vanuit Polen. Toen zijn we in Heerlen gaan wonen en sinds 3 jaar woon ik samen met een vriendin in Kerkrade. Het wonen in Kerkrade bevalt ons heel goed. Ik zelf als fietser vind het geweldig om in de omgeving van Kerkrade te fietsen, zowel wielrennen als mountainbiken. En daarbij doe ik in mijn vrije tijd ook ontwerpen voor mezelf. En zodoende kwam ik op het idee om een fietstenu te ontwerpen voor Beleef Kerkrade. En de afgelopen tijd heb ik heel veel contact gehad met Beleef Kerkrade om samen een fietstenu voor Beleef Kerkrade te ontwerpen. Dat is gelukt en we hebben samen met Bram Tanking met een groepje in mijn tenue een route gefietst ter lancering van de routes rondom Kerkrade. En daar ben ik enorm trots op. Dus hou je van fietsen? Dan ben je welkom in het mooie Kerkrade om hier de omgeving te komen ontdekken. U ziet het, we zijn vandaag de gast in het schitterende Huub. En ik zit aan tafel met Ilse Verburg. Zij is de directrice-bestuurder van de bibliotheek die hier ook in is. Het zijn overigens de bibliotheek, aan de andere kant is de muziekschool. Ja. En de hierboven SMK, is het theater. en PLT, Parkstad Limburg. Parkstad Limburg Theaters. Ja. Er komen natuurlijk wel wat dingen hier allemaal zo. Hè? Ja. Er zijn heel veel activiteiten. We hebben heel veel activiteiten. Als je alleen al kijkt naar de bibliotheek, schrik niet, dat zijn er ongeveer 1000 per jaar. Dus dat betekent dat je elke dag minstens 2, 3 activiteiten hebt. En dan heeft theater ook nog activiteiten en de SMK. En samen nog een aantal dingen. Dus, we hebben, dus het kan een drukte van belang zijn. Dus dat is soms schipperen met de tijd en de ruimte. Maar daar zijn we heel blij mee. Ja, kunt u wat opnoemen wat u allemaal zo doet? Ja. Wij hebben heel veel klassenbezoeken van scholen die naar de bieb komen om hun kindertjes lid te maken en te laten zien wat de bieb kan doen. Ja. Dus we werken voor scholen. Natuurlijk hebben we op het gebied van de kunst en cultuur allerlei lezingen, presentaties, workshops voor jongeren. Dus heel veel activiteiten om een stukje kennis te maken met kunst en cultuur. En we hebben heel veel activiteiten voor mensen die in hun hele leven willen blijven leren. Dus taal leren, digitale cursussen, omgaan met de computer. Maar ook spreekuren om je belasting bijvoorbeeld te laten helpen invullen of je DigiD te helpen aanvragen. Dus een heleboel inloopspreekuren waar je geholpen wordt. Dat had ik echt een paar weken geleden moeten weten, dat DigiD aanvragen. Ja. Dan laat je je inenten, vaccineren. Precies. En dan sta je bij Roda een week of tegen geleden en dan kom je niet binnen omdat je dat ding niet op de telefoon hebt. Zonde. Dus dat kan hier. Elke vrijdagochtend zitten er mensen tussen 10 en 12 die je kunnen helpen bij al dat soort digitale problemen. En jammer als je het niet weet, want dan mis je dit soort dingen. En of het nou de corona-app is, of het is helpen met je DigiD, of je kind helpen met studiefinanciering bij de DUO. Je kan het zo gek niet verzinnen of je kan bij ons terecht. Dus dat is jullie wel doen heel ook veel aan basisvaardigheden. Ja, dat klopt. Computercursussen. Ja, computercursussen, maar ook mensen die wat moeite hebben met lezen en schrijven. En die zeggen, dat zou ik toch eigenlijk wel wat beter willen leren. Die kunnen bij ons door een taalcoach geholpen worden. Maar je kan ook gewoon inlopen bij het taalcafé. Dan zit je met 20, 30 mensen gewoon heerlijk rondom taal. En allerlei onderwerpen. De ene keer gaat het over carnaval en de andere keer gaat het over, ik zou maar zeggen, de kompels. Dus heel verschillende onderwerpen waar je met elkaar over praat, maar ook over schrijft en leest. Dus, Geldwijzerwinkel, wat is dat? De Geldwijzerwinkel is net gestart hier. Dat is een initiatief van een aantal partners hier om de hoek bij ons. Ja.
En dat is, hoe ga je met geld om? Ja. Wat voor vragen komen er op je af? Of je nou met pensioen gaat en denkt, hoe moet ik dat regelen van tevoren? Of je hebt, ik zou maar zeggen, geldproblemen, dat kan ook. Of je vraagt je af, wat moet ik doen als ik mijn zorgtoeslag wil terugvragen of vakantiebaantje heb? Dan kan je bij de Geldwijzerwinkel terecht. Maar alle workshops en cursussen en alles wat je wil leren, dat kan je bij ons doen. En dat doen we samen met de Geldwijzerwinkel. Ja. Maar eigenlijk de basis, dat heb je al een beetje verteld, is toch jeugd, hè? Het is niet alleen jeugd aan het lezen krijgen. Nee, het is eigenlijk de jeugd binnenkrijgen om liefde te krijgen voor het boek. Ja. Maar dat begint natuurlijk al met voorlezen, hè? Ja, dus we hebben een babycafé. Of zoiets? Ja, en voorlezen op de woensdagmiddag, maar ook een babycafé voor jonge ouders met hele kleine kinderen. Hoe moet ik me dat voorstellen? Nou, je zit met z'n allen met je kleine kind lekker op schoot. Dan gaat het toch om mama, want dat kind weet niks. Nee, maar dan gaat het over verhaaltjes, soms met muziekinstrumenten erbij, gekke beweegspelletjes erbij, zodat je als ouder met het kind al de liefde voor die kleine boekjes, die kreukelboekjes en die kleine prentenboekjes al leert. Ja, jong geleerd, oud gedaan, hè. Dus daarna komen ze naar de biep en willen ze meteen naar die hoek met die leuke, gezellige, zal maar zeggen, boekjes. Hoe maak je nou je programmering voor zo'n bibliotheek? Ja, dat is een mooie. Wij hebben een aantal teams. Er is 1 team basisvaardigheden. En die gaan met elkaar per jaar bekijken, waar willen we nou accent leggen? Wat gaat goed, wat gaat minder goed, wat willen we verder uitbreiden? En dat bespreken we natuurlijk met de gemeente. Hè, waar gaan we aandacht aan besteden? En dat betekent dat we bijvoorbeeld dit jaar voor 80 vrouwen die al wat langer werkloos zijn, een cursus hebben empowerment. Waar zit nou je talent? Waar zit je kracht? En hoe kan je dat nou inzetten als je weer wil gaan werken of vrijwilligerswerk wil doen? Nou, zo'n aandachtspunt krijgt dan ineens in een jaar wat meer tijd en aandacht van onze mensen. En dat betekent dat we dat gaan organiseren. Bij de kunst en cultuur is het anders. Daar zijn we voor een deel zelf aan zet. Maar voor een deel zijn het ook mensen die bij ons binnenkomen en zeggen, ik zou heel graag iets in de hub willen organiseren. Ja. Nou, vorige week hadden we nog een jonge schrijfster, die zei, mag ik mijn nieuwe boek hier presenteren? Ja, ja. Nou, hartstikke leuk. Dus dat gaan we regelen, faciliteren, uitnodigingen. Bij ons in de PR-machine. En op dus die manier, jeugd en volwassenen hebben ook iets aan de programmering bij te dragen? Ja, kunnen iets bijdragen? Ja, die kunnen zelf ook absoluut bijdragen. En wat we nu aan het doen zijn, dat is wel heel bijzonder, dat is dat we jongeren vragen om een soort jongerenprogrammeur te worden bij ons. En die kunnen zich melden bij ons. En samen met hen gaan wij een aantal leuke activiteiten organiseren. En een van de dingen die in september gaat plaatsvinden is hip-hop in de hub. Hip-hop in de hub. Hip-hop in de hub. Nou, mooier kan je het niet bedenken. Nee. Dus we gaan met breakdance, met graffiti, met rap gaan we aan de slag. Samen met de SMK en PLT. Om dat hier te organiseren. En de jongeren, die zijn al bezig met logo's. Die zijn bezig met indeling. Die zijn die workshops aan het organiseren. Dus ja, op die manier hopen we dat het gebouw echt van iedereen en voor iedereen wordt. Ja. En samen met jou ga jij me nu een rondleiding geven. Dat is goed. Door deze prachtige hub. Nou, ik laat alle verschillende plekken zien. En ik hoop dat iedereen dan natuurlijk ook enthousiast naar de hub komt. Oké. Zo, en waar gaan we beginnen? We gaan beginnen bij Verhaallokaal. Ja. Allerlei verhalen zijn verzameld, op dit scherm gezet. En je kunt een aantal dingen eruit liften, kijken wat je wil lezen. En zo verhalen die mensen hebben, die hierop zijn, nalezen en bekijken. Nou, een van de dingen die belangrijk zijn voor september is dat het weer Monumentenmaand is. En je kunt kijken wat er aan activiteiten is in het kader van de monumenten. Hier kan je hem, hoppakee, en wat groter maken. Bijvoorbeeld op zondag de 12e hebben we een wandeling om met Olaf op de Kamp te gaan kijken van wat je bij abdij Rolduc, ik zal maar zeggen, kunt dat is diezelfde Olaf, die heb ik al in de uitzending gehad. Precies. Nou, zo zijn er een aantal dingen bij de Monumentenmaand. Het mooie is dat al die verhalen, die staan er, maar je kunt allerlei verhalen bekijken. Ik kom hier af en toe wel eens binnen en ik vind hier een paar hele leuke dingen in. Nou, vertel welke. Die info over abdij Rolduc, die vind ik echt geweldig. Ja, die is prachtig. Die zou eigenlijk iedereen eens even moeten bekijken. Want je komt hier gewoon binnenlopen. Ja. Je denkt, dit is leuk. En je hoeft maar ergens op te klikken, maakt niet uit. En je komt allerlei informatie Ik vind ook, tegen. en het is echt een compliment hoor, ik vind het ook dat het hier heel open is.
Ja. Je kunt hier echt gewoon naar binnen komen. Je kunt hier doorlopen, je kunt hier binnenlopen, je kunt hier even zitten, je kunt iets opzoeken. Ja, ik vind dit echt een heel erg leuk ding. Nou, leuk. Ik heb hier iets gezien over de mijnen of zo. Ja, dat klopt. Kijk, even kijken hier, even door. En ergens hier kun je over de mijnen kijken. Ja, daar komen steeds meer verhalen, want die verhalen worden gevuld door de verenigingen, door mensen met aandacht voor geschiedenis die zeggen, nou, ik kom met mijn foto's langs. Dus je kunt elke 2 weken, kun je ook bij Hip at Hub heet het, kun je binnenlopen met je foto's, Hip at Hub, op een dinsdagmiddag. En er zitten vrijwilligers en die zorgen ervoor dat het allemaal prachtig hier zo in een verhaal terechtkomt. Dus, geweldig. Nou, dat is het eerste wat ik even wil laten zien van dit mooie gebouw. Oké, en nu? We gaan door en dan gaan we naar de digitale hoek. Oké. De digitale hoek. Ja, prachtig hè? Een heleboel computers bij elkaar waar mensen die digitaal willen leren terecht kunnen. We hebben een paar vrijwilligers die elke week weer cursussen geven. Hoe kan je internetten? Hoe kan je chatten met je kleinkinderen als je dat niet kan? Hoe kan je foto's versturen als je dat wil? Hoe kan je digitaal handig worden als je eigenlijk niet geleerd hebt om met een computer op te gaan? Wanneer gebeurt dat? Dat is op 3 momenten in de week. Ja? Volgens mij op een woensdagochtend, donderdagmiddag. We zitten hier, maar we zitten ook in het Westhoes en we zitten ook in Eigelshoven. Dus, en jullie doen dat allemaal als bibliotheek? Ja, als bibliotheek doen we dat omdat we het belangrijk vinden dat mensen niet alleen makkelijk kunnen lezen en schrijven, maar ook informatie van het internet kunnen halen. Want heel veel informatie kan je daar vinden. Ja, dan is het wel handig dat je met de computer kan omgaan. Vooral als je een bepaalde leeftijd hebt. Ja, maar eigenlijk voor iedereen die zegt ik wil dat leren en ik ben niet zo handig. Dus ook als je jong bent kan je ook terecht. Ook als je wat ouder bent. En er is geen leeftijdsgrens, dus met 100 mag je ook bij ons terecht. Je hebt nog 1 ding wat je wil laten zien. Ja. Waar gaan we naartoe? We gaan naar de kinderafdeling. Oh. We zijn bij de kids. Ja, we zijn bij de kinderhoek. En wat is nou Ik zie je mooier? ogen glinsteren. Ja, wat is nou mooier om als kindje onder te dompelen in al die boeken. De prentenboekjes, de voorleesboekjes. En als je denkt, ik heb zoveel energie, dan ga je naar het speelhuisje en kun je lekker glijden. Maar als je moe bent, dan ga je lekker met je moeder of je vader even op alle kussens hier ga je liggen. We hebben heel vaak dat een van de ouders even naar de markt gaat, naar de weekmarkt. Oh, en de ja. ander denkt, Soortkruis. ik ga lekker hier even zitten, samen met mijn kind. Dus het is een plek waar iedereen lekker kan zijn en kan vertoeven. Net zo lang als je zelf wil. En we zien mensen die hier heel lang zitten. Sinterklaas, als Sinterklaas komt, zijn er wel 1000 kinderen hier met ouders. Ja. Met Zwarte Pieten die natuurlijk van alles organiseren. Nou, dat is een dolle bende. En je kan mij niet gelukkiger maken dan met dat. Ilse, mag ik misschien een hele rare vraag stellen? Wanneer zijn jullie open? Wij zijn alle dagen van de week open. Van maandag tot en met zaterdag van 10 tot 6. We zijn donderdagavond en vrijdagavond open. Donderdagavond en vrijdagavond tot 10 uur 's avonds. En we zijn op de zondag, op de koopzondagen zijn we open van 12 tot 5. Dus eigenlijk kan je altijd terecht bij ons voor een kopje koffie, voor de krant, voor de tijdschriften, voor het lekker praten met anderen, spelen voor de kinderen, huiswerk maken, nou eigenlijk voor van alles. En naar het theater natuurlijk, want daar zitten de buren en die hebben een prachtig aanbod. Dus dat wil ik ook even gezegd hebben. Ilse, dankjewel. Ja, heel graag gedaan. Dit was hem. Deze aflevering nummer 4 van Beleef Kerkrade TV. Hier vanuit de prachtige bibliotheek en natuurlijk het theater. Volgende maand zijn wij te gast in het Discovery Museum. Ook hier natuurlijk in Kerkrade. Bedankt voor het kijken en tot de volgende maand. Bedankt. Adieu.